Ai, valpartij. Gevallen. Dumoulin gevallen. Ja. Heb je de hele dag op kop gereden om uit de problemen te blijven en dan dit. Hij kijkt om, hè? Omkijken. Ja. Hij kijkt om. Hij kijkt achterom en dan... Altijd Sorry, het zegt de man omkijken. van Ineos. Maar dan is het kwaad al geschied. Het stuur wordt hem aan de rechterkant uit de handen gereden. Dramatische val van Tom Dumoulin. En zo maakt ons zorgen eigenlijk voor Wout Poels. Maar dan is het bijna onze topfavoriet voor de Tour de France. Die in de finale echt ten onder gaat. We praten erover vanavond. Doen we met de soldaat. Hier is er Mark Wouters. Zelf nog ooit gele truidrager in de Tour. Zolang bij Rabobank. Maar nu bestuurder bij Lotto Soudal. En wat hadden ze daar een pech in dit openingsweekend. En Renate Verhofstadt die is er. Niemand weet meer van het Zuid-Europese wielrennen dan zij. En ze keek met een half oogje ook nog naar de Memorial Marco Pantani. En Gert Jacobs is er natuurlijk. En die weet precies, Gert, waar het bij Dumoulin misging vandaag. Ja, achterom kijken, dat moet je natuurlijk niet doen. Hè. Zeker niet in zo'n wedstrijd. Het is vooruitkijken. En voor hetzelfde geld was vandaag voor Dumoulin alles al naar de kloten geweest. Ja, want Kwiatkowski inderdaad, die sneem af. We gaan er dadelijk uitgebreid over praten. Maurice Jessen en Tom Reiners, die staan op de finish. Daar kijken we of Dumoulin nog met het grote peloton naar binnen kwam. Als hij eenzelfde team heeft als wij bij Tour de Limbourg, dan komt het goed. Want binnen een half uur, door de regen, verhuisden we van deze plek op het Münsterplein naar de kiosk voor... Tour de Limbourg. Vol op het gas, laat alles maar los. Laat alle klokken maar luiden. Dan is hij weg, dan is het echt. Kijk nou, dat doet hij gewoon. Over de heuvels, dwars door het bos. Zo doen we daar in het zuiden. Voor die verreien, de zon op de knieën. Uur geeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Zuiden. Voor die verreien, de zon op de knieën. Uur geeft vandaag kampioen. Zo doen we daar in het zuiden. Bienvenue à Roermond. Hele goede avond vanuit het prachtig Münsterplein. Hier bij de Münsterkerk zitten we hier in Roermond in de Bisschopstad. Op een prachtige sportdag voor Limburg van Max Verstappen natuurlijk. Mooie derde plek. Rode wint met 0-4 in Amsterdam. Weliswaar tegen Jong Ajax. En veel sensatie in de Tour de France. Want daar ging die, Tom Dumoulin. We gaan het er dadelijk over hebben. Onder andere met Mark Wouters, die hier binnenkwam. En die zei, moet ik een mondkapje op? Ja, ik ken de spelregels niet van ja. Nederland. Dus, Ja, die dat 10 is kilometer is toch anders, hè? Voilà, en de logische vraag dan van, ik wil wel reglementair zijn, is een mondkapje hier verplicht of niet? Ja. Hoe is het met u? Want u had zo'n moeilijk weekend. Nu bij Lotto Soudal, Degenkolb sneuvelt. De grote man Philippe Gilbert die moet eruit. 1 dag Tour en het is al klaar. Ja, eigenlijk naar 100 kilometer eigenlijk al. Hè. Dus verliezen we 2 belangrijke pionnen. Maar ja, dat is eerste week Tour, gebeurt er zoveel. En ja, als je brute pech hebt, dan zie je het. Hè. Dan verlies je daar onmiddellijk twee renners van je ploeg. Dus ja, heel jammer, maar het gebeurt. Tikte het door bij de ploeg, want het was natuurlijk toch moeilijk vandaag. Ik zat heel veel lotto's achteraan hangen. Ja, zeker. Het is een heel raar wielerjaar en dan komt er zoveel druk op die Tour te staan en dan verlies je dan 2 renners. Ja, dat is slecht, maar ja, het is niet anders. Het is niet anders, we gaan het er dadelijk over hebben. Maar Gert, ja, we zitten nog eigenlijk vol van de adrenaline, want de koers is net gefinished. Dumoulin natuurlijk, die valt. Komt wel nog in het peloton binnen als 22e. Gelukkig maar. Die redt eigenlijk vandaag toch zijn Tour. Het had net zo kunnen zijn eigenlijk als 2 jaar geleden. Dat hij toch snel eigenlijk weggaat. Ja, in de Tour moet je gewoon iedere meter super scherp zijn. En ja, wat hij daar klaarmaakt en wat hem bezielt om achterom te kijken, dat begrijp ik ook niet. Maar ja, dan is het snel gebeurd. Hè. Weet je wel, je rijdt zo, upsakee, je kijkt achterom. Je tikt het achterwieltje aan van je voorganger en daar lig je op de grond. En voor hetzelfde geld
Ja, hadden wij vanavond moeten concluderen dat hij uit de Tour was. Gelukkig is dat niet zo. Maar we ook het is, klaar geweest. Hadden hier mannen aan tafel gezeten die gewoon na 1 weekend Tour de France helemaal klaar waren. Maar laten we even gaan kijken naar de finish. Wat we weten, de Jumbo-Visma's gingen in achtervolging op Alaphilippe. Die ging er vandoor. Die forceerde eigenlijk de ontsnapping. Deed die samen met Hirschi natuurlijk van Sunweb. Soler probeerde nog aan te pikken. Alaphilippe moet ik zeggen. Uiteindelijk gaat naar het geel. Dit is de finish van de etappe van vandaag. Hoor ik, hebben we nog niet. Krijgen we zo dadelijk dan. Alaphilippe in ieder geval in het geel. Hij heeft die afgelopen jaar natuurlijk ook gereden. Denk je dat dit weer zo'n periode wordt dat Julien voor een langere tijd in die trui rijdt? Nou ja, dat zou zomaar kunnen, want bergop rijdt hem er zomaar niet vanaf. Ik vind het ook een geweldige wielrenner. Altijd strijdend, met passie vanuit zijn hart. En het is deze Fransman ook wel van harte gegund. Die heeft er vandaag niet gestolen, hij heeft er echt voor gekoerst. Het was ook een rit op zijn lijf geschreven. En dat je het dan ook nog klaarmaakt, ja, dan kun je daar alleen maar heel veel respect voor opbrengen. Ja, toch mooi hè, dat zo'n Alaphilippe in Frankrijk kan die altijd toch net iets meer. De Heilige Geest krijgt hij een beetje op dit soort dagen, toch? Hè? Ja, maar ik twijfelde wel. En vorig jaar wint hij dan Strada en Milaan-San Remo. En dit jaar was hij ietsjes minder. Maar het is gewoon een klassebak en hij staat er. En hij dwingt het zelf af. Hij gaat in aanval en het is de Tour de France. Maar hij rijdt er gewoon weg van de groep. En dan ben je supersterk. Ja, er wordt nu over gesproken om eventueel het WK, het wereldkampioenschap, dat zou eigenlijk in Italië zijn, in Zwitserland, gaat niet door. Italië stelde zich kandidaat, maar nu is ook de Planche de Belleville is misschien een optie in de Vorgezen. Mogen we hem misschien al opschrijven of niet, Alaphilippe? Ja, je gaat er klaar voor zijn. Hè. Als je een supergoeie Tour rijdt en je bent niet kapot, dan is dit de perfecte voorbereiding naar het WK toe. Ja. We gaan even kijken nog naar Wout Poels, want die had het natuurlijk ontzettend moeilijk. En Gert, die weten we. Gisteren schrokken we, had hij een scheurtje in zijn rib. Hij had problemen met zijn longen. En wij dachten van tevoren, we moeten de Col du Turini op. Dat gaat Wout helemaal niet halen. Die moet aan het stuur trekken. Maar het is een vechter. Hij komt toch binnen vandaag. Ja, dat vind ik wel ontzettend knap hoor. Want met zo'n scheur in je ribbenkast, joh, Mark, dat weet je ook wel. Bij iedere ademteug is net als dat ze met een dolk in je lijf steken. Nou ja, goed, die Col de Turini komt hij gewoon goed over. Op de Col d'Aise, daar lost hij. Maar dan, goedenavond. Sorry, excuus voor de vertraging. Dat is niet erg, want wij keken naar Wout Poels. En we komen terug van Wout Poels. En er zit ineens een mooie dame nog aan tafel. Kijk. Hartstikke fijn dat u er bent. Renate Verhoofdstad, helemaal afgedaald vanuit het noorden naar het zuiden. Nou, ook een beetje het zuiden, hè, Brabant. Ja, dat noemen we ook zuiden. Maar we hadden het net even over Wout Poels. Dat het toch zo mooi is dat hij inderdaad weer aanpikt. Want scheurtje in de rib, dat is valt niet zo mee. Mark Wouters die weet dat, want... een paar decennia geleden mag ik eigenlijk zeggen. Eigenlijk in die legendarische etappe waar ook Michael Bogert viel, waar we uiteindelijk over dat water gingen. Passage du Bois. Ja, die Passage du Bois, waar iedereen zich nog goed kan herinneren. Ja, want Boogie was in het begin van de rit al een keertje tegen de grond gegaan. En hij had wat schrik en hij zei tegen mij, doe het veilig, we maken een volgende waaier. Dus... het is altijd wringen, maar dus ik maak een nieuwe waaier op Passage du Bois. En ik zie ze voor mij vallen. En ik denk, ik moet afremmen, want ze waren aan het vallen. En er was ruimte, maar ik begon te schuiven en ik schoof gewoon de zee in. En ik kom vol met mijn ribben op zo'n grote steen terecht. Het ging ook niet meer met de ribben doen, hè? Nee. Maar geef het even aan, omdat er natuurlijk gisteren veel kritiek was op de organisatie. Hè. Het was nat, iedereen zei, je had al lang moeten neutraliseren. In 1999, bij die passage, had niemand het over neutraliseren. Ja, achteraf wel hoor, maar de toerstart is er een paar keer geweest, maar dan is het geneutraliseerd geweest. Maar toen, het was spekglad, het groen stond op de straat. En dat was eigenlijk wel een fout van de ASO. Gisteren, je weet, Parijs-Nice, het zijn nerveuze ritten, altijd ook in Parijs-Nice, de laatste rit. Ja, daar kan nog heel veel gebeuren in het klassement. Met die Col d'Aise en al erbij, dus dat is gewoon lastig. Veel draaien en keren, veel
meestal is het een Tour dat ze nieuwe asfalt overal leggen. En dan begint het in één keer te regenen. Ja, dan komt het wit op een straat te staan. En dan weet je dat het gewoon spekglad is. En waar ging het precies mis voor Degenkolb en voor Gilbert? Die we toch zo hoog hebben zitten, want die zijn zo hard gevallen allebei de afgelopen jaren. Zo goed teruggekomen. Ja, maar je ziet het overal gebeurt het. Hè. Eerst wou Astana nog niet echt van neutralisatie aan denken. Maar dan valt er in de derde positie een renner van hun. En toen was het eigenlijk helemaal klaar. Dus ik weet, Astana is altijd een van de laatste voor te zeggen van we gaan het hier rustig aan doen. Tot ze tegen het verkeersbord koppen. Voilà. En toen was het voor iedereen duidelijk, jongens, het is hier aardsgevaarlijk. We gaan het hier rustig aan doen. Renate Vroegstad, fijn dat u er bent. Heel mooi Ja. dat ik kom. In Met deze veel plezier. toch bijna Zuid-Europese toestanden. Want zo mogen we deze prachtig. kleine zomerstorm toch wel noemen. Ik ben heel blij dat ik hier terug ben, want de laatste keer dat ik hier was, pas 2 maanden geleden, was mijn hondje overleden. En er Oei. zit hier een dierencrematie, een dierencrematorium. En toen heb ik eigenlijk niet van het centrum van Roermond gezien en nu wel, dus dat is fantastisch. Maar wat treurig dan. Ja, dat was een beetje verdrietig, ja. Maar er wel een goed gevoel overgehouden aan Ja, de ceremonie. Roermond zou ik maar zeker. zeggen. Ja. Oké, nou gelukkig. Vandaag was ook de memorial Marco Pantani. Ja. Hoe ging dat? Is daar gereden in Italië? Is daar gefietst? Nou, ik moet je eerlijk zeggen, ik heb dat een beetje gemist. Dus ik weet eerlijk gezegd niet of er vandaag nog gereden is in Italië. Maar normaal gesproken wordt dat natuurlijk nog Ja, ik weet wel, ze gefotografeerd. zijn wel gestart. Hè. Ik heb niet inderdaad op het netvlies wie er gewoon heeft. Vorig jaar Lutsenko, die werd hier nog een keer wereldkampioen bij de belofte. Maar het is wel natuurlijk tekenend dat ze hem nog eren op zo'n dag als vandaag. Zeker. In Italië. Komt daar toch nog een beetje van die spirit van die oud-toerwinnaar naar boven deze dagen? Ja, dat is echt ongelooflijk. Ik bedoel, jullie komen uit Limburg, ik kom uit Brabant. Daar heerst ook een beetje die Rooms-Katholieke moraal. Dus wij kunnen in het zuiden van Nederland, vind ik in ieder geval, al iets beter met onze helden omgaan dan in het rest van het land. Maar in Italië, waar ik lang heb gewoond, hebben ze dat zo'n beetje uitgevonden. En ik hou daar ontzettend van. Ik vind het fantastisch dat wat je ook van Marco Pantani kunt vinden. Wat hij heeft gedaan. Hij was ook niet de enige die in die periode natuurlijk doping gebruikte. En is daar extra hard voor gestraft. Ik denk dat we daar misschien met terugwerkende kracht met z'n allen wel een beetje hetzelfde over denken. Ontzettend treurig einde, maar een fantastische wielrenner geweest. En dat wordt daar zeker niet vergeten. Dus er wordt... Ik ben ook wel eens naar zijn graf geweest. Daar worden elke dag nog de bloemen ververst. Ik weet ook wel dat toen ik een keer bij hem op bezoek ben geweest, dat er een hele lange man naar me toe kwam geschuifeld. En ik dacht wel, ik ken jou ergens van, maar ik wist het niet helemaal zeker. En die had ook echt de tranen in zijn ogen staan. En op een gegeven moment zei ik van, wie ben je ook weer? Was het Eros Poli, oud ploeggenoot, die ook bij zijn graf langskwam. Dus ja, nee, Marco Pantani, dat is een van de grootste sporthelden die ze in Italië kennen. Ja, dat is mooi. En wij hebben dat katholieke ook, dus daarom eigenlijk dragen wij onze wielerhelden ook nog op handen, zoals deze 2 heren aan tafel. En met de vraag aan Mark Wouters, is uw benefiet, hoe moet ik het noemen, benefietwedstrijd, memorial, ook nog doorgegaan in augustus? Of kwam daar de corona tussen? Daar is de corona tussen gekomen. Ja. 1 augustus stond die op het programma, toch? Ja, dan ging normaal de 20e editie zijn, denk ik. Maar die is jammer genoeg uitgesteld. Dus op naar volgend jaar. Hè. Ja. We kunnen eens even kijken naar de koers van vandaag. En dan gaan we zo dadelijk kijken naar uw gele trui doorkomst. Want de koers van vandaag natuurlijk, daar zijn we vooral benieuwd naar. Maurice Jesse heeft nu gevolgd, die staat op de finishlijn. En die heeft ook meebeleefd hoe dat ging met Dumoulin. Die viel op een aantal kilometers, op een kilometer of 15 voor de finish. Leek af te haken, want vooral Jumbo-Visma trok door aan het begin van die kopgroep in achtervolging op Alaphilippe. Maar Dumoulin haakte nog aan, kreeg een nieuwe fiets. Maurice Jesse, wat is er allemaal gebeurd in die hectische slotfase? Nou, laat ik even vooropstellen. De schade lijkt heel erg mee te vallen bij Dumoulin. Hij gaf al aan zojuist dat het een beetje stom was. Hij was niet op het letten. Hij wist niet precies wat er gebeurde. Hij dacht zelf dat Kwiatkowski zijn stuur uit de handen heeft gereden. Ja, toen lag hij al op de grond. Hij is op zijn knie gevallen. Maar voor de rest valt dat eigenlijk wel mee. Hij kon er eigenlijk nog wel een beetje mee lachen. Ik denk dat hij meteen met deze val wel goed wakker geschud is. Dat je deze Tour heel erg goed moet opletten. Want het kan in een flits afgelopen zijn. Maurice, je hebt wel een mondkapje op. Wel verplicht waar jij bent op dit moment?
Ja, zeker, want dit is natuurlijk rood gebied hier op de boulevard. Je wordt ook aangesproken, ontzettend veel politie. Iedereen moet en zal hier een mondkapje moeten dragen. Dus vandaar ook dat ik eraan moet geloven. De renners ook. Op het moment dat ze over de finish komen, krijgen ze meteen een mondkapje op. Alaphilippe is zojuist hier achter mij gehuldigd. Natuurlijk, prachtige ritwinst. Een orkaan van geluid hier in Nice, want hij is ontzettend populair in Frankrijk. En toen daarna ook nog eens die gele trui erachteraan. Ja, de Fransen hebben er echt vandaag hier een feestdag bij in Nice, want die kunnen hun geluk op dit moment niet op. Ja, voor de beleving is het inderdaad prachtig dat Alaphilippe nu de gele trui heeft. Gert Jacobs, we zagen Dumoulin vallen. En toen zagen we toch Koes en Roglic heel hard doortrekken. Ja, En ik keek naar jou en jij kijkt naar mij en we dachten oei. Ja, ik denk, het oortje werkt niet of zo. Ja. Maar het duurde gelukkig niet al te lang. En zullen die twee dat ook gehoord hebben. Dat Dumoulin op de grond lag te spattelen. Toen zijn ze ook gelijk gestopt. En ja, Dumoulin die komt dan op eigen kracht terug. En ja, gelukkig horen we nu dat er niet zoveel aan de hand is. En ja, dat hij de Tour kan vervolgen op de weg die hij ook is ingeslagen. Daar ben ik wel heel blij mee. We hadden verwacht dat het zou gebeuren op de Col de Turini. En daar gingen we naar 1607 meter. Dus het waren veel hoogtemeters, lange beklimming. Daar bleef het eigenlijk relatief rustig. Het gebeurde in een bergje van niks op het einde van 5 kilometer. Ja, goed. De Jumbo-Visma-mannen die nemen nu ook initiatief. En dat zie ik ook graag. Dat deed vroeger natuurlijk Team Ineos. Maar dat doen nu de boys van Jumbo-Visma. Die houden het tempo gewoon strak. Die houden de kopgroep binnen de perken. Zo hou je ook je kopmannen uit de problemen. Ja, ik kan er alleen maar een diepe buiging voor maken. Die mannen doen dat gewoon fantastisch goed. En natuurlijk heb je dan een finale met de Col d'Aise. 15 kilometer voor de finish heb je nog een kolletje waar Alaphilippe dan demareert. Ja, dan is het alle hens aan dek. Ja, die mannen hebben dat gewoon keurig gepareerd. Ja, Alaphilippe in de gele trui. Quickstep die kan de koers mooi dragen. Want die vinden dat natuurlijk ook fantastisch. De gele trui van een Fransman. Hoeft Jumbo-Visma zich daar ook niet druk over te maken. Dus alle kaarten liggen voorlopig heel goed. Ja. Mark, hoe kijk je er tegenaan wat betreft die kansen voor Jumbo-Visma vandaag? Jij hebt toch iets meer afstand en iets minder chauvinistisch dan wij. Deel je ook de euforie? Ja, zeker. Voor mij is dat nog altijd zo een ex-ploeg voor mij. Dus de structuur die er is, ja, een deel van het personeel ken ik nog van mijn tijd, van de Rabobank-tijd. Dus die ken ik nog wel. En ja, je ziet die mannen groeien. En ook in de breedte hebben ze nu echt een topploeg. En ze durven het initiatief te nemen. Ze moeten alleen zorgen, het is de eerste week. Natuurlijk, je moet vooraan rijden, want er kan van alles gebeuren. Maar ja, zij gaan voor toerwinst. Dus moet je denken, de laatste week moet je ook nog zo alert zijn. En zorgen dat je uit de gevarenzone bent. En dan moet je proberen zoveel mogelijk krachten te sparen. Zoals Gert zegt, nu is het aan de koning voor te controleren. Dus de situatie voor hun is perfect. En zij kunnen vanaf de tweede rij, echt vooraan de tweede rij, kunnen ze nu mee over de schouders kijken van de koning. Ja. Wat er gebeurt in de Nou, we koers. zagen toch dat er inderdaad een aantal mensen het moeilijk had vandaag. Sivakov bijvoorbeeld, gisteren al in de problemen. Pogačar bijvoorbeeld, die had het ook moeilijk. Dit is de samenvatting van Bas Vermulken voor die tweede etappe, Nice-Nice. 35 man gevallen. Dag 2 in de Tour de France gaat stevig bergop. En Tom Dumoulin voelt zich prima. Hij wist namelijk wel zonder kleerscheuren het slagveld van gisteren door te komen. Wout Poels laat zich nog niet zien aan het begin van deze etappe. Gavende ribbenkast, gekwetste longen. Hij heeft één taak vandaag en dat is de finish halen. Volgens mij werd ik van achter door iemand gelanceerd. En toen kwam ik vol op mijn linkerkant en ja, pech hebben. Ik wilde eerst hier bij die mobiele scan. Maar toen vond hij het op, want ik spuugde ook bloed op. Dus toen vonden ze het toch verstandig om ook even foto's van de longen te maken. Alles doet pijn en maar ja, dit is de Tour hè. Het is de Tour, ja, en dat zullen de renners weten ook. 186 kilometer vandaag over 2 cols van de eerste categorie en 1 col van de tweede categorie. Een serieuze bergrit dus. 7 koplopers aan het begin van de dag met onder andere Peter Sagan hier in de groene trui. En netjes in de gele trui Christophe, de winnaar van gisteren op de veel besproken Col de Turini. De tweede col van de dag heeft hij het natuurlijk moeilijk. Maar kijk even naar het beeld. Och. Dit is de gevreesde afdaling van Col de Turini.
Kreundal Jansen hier op kop. En Jumbo-Visma aan kop van het peloton. Uit het gedrang blijven natuurlijk in de haarspeldbochten. Wie is er niet gevallen, maar die doen... En met nog 3 weken te gaan geen onnodige risico's nemen. Bernal blij dat hij beneden is. En Dumoulin zit er nog relaxed bij. Dat geldt niet voor Wout Poels. Aan de voet van Col d'Huez van de tweede categorie heeft hij het lastig met een pijnlijk lichaam. Dat is logisch. Maar het gaat niet vanzelf. Kijk even naar dat kopje daar van Geesink. De aanvallers zijn gepakt en op de voorlaatste klim gaat het tempo omhoog. We gaan de finishlijn over. Hierna nog 1 keer. Jumbo-Visma al de hele dag en de kop. En daar gaat hij. En op de kop van deze relatief korte klim zijn 8 bonificatieseconden te winnen. En dat weet hij ook, Alaphilippe. Hij wil geel vandaag. Ai, valpartij. Dumoulin gevallen. Ja. Op het eerste gezicht lijkt de schade beperkt voor Tom Dumoulin. Hij moet in de achtervolging. En voorin is Yates inmiddels aangesloten bij Alaphilippe. En Hirschi en zij gaan sprinten om die bekende bonificatieseconden. Dat gaan we straks terugzien. En zo denderen we richting de finish, wetende dat Yates de bonificatieseconde, althans de volle map pakt. En gaan we sprinten voor de dagzege. Gaat de sprint als eerste aan. En het is Alaphilippe die als eerste aangaat. En het is Alaphilippe die het ook zal afmaken. Hij wint de etappe vandaag en pakt de gele trui. Komt er langs en komt er net niet meer naast. En tot slot komt de Maastrichtenaar Tom Dumoulin samen met Roglic zonder problemen over de finish. Wat een ontlading. Nou, dat is goed nieuws. En we wisten al dat Wout Poels een hele harde was. Want in 2012 natuurlijk viel hij ook in de Tour. Toen scheurde hij zijn milt, toen scheurde hij zijn nier. Had hij gekneusde longen. Maar toch stapte hij weer opnieuw op de fiets. Ze haalden hem wel gelukkig af. Maar vandaag completeert hij ook de etappe. En Maurice Jessen, volgens mij heb je hem net zien binnenkomen. Ja, inderdaad, een half minuutje geleden is hij net hier op de finishstraat gearriveerd. Hij zat helemaal alleen, want het is echt een slachtveld vandaag hier geworden. Maar hij moest helemaal alleen rijden, had geen renners bij zich, had geen auto's bij zich. En de gang was er echt helemaal uit. En met een van pijn vertrokken gezicht ging hij hier over de finishstraat in Nice. Maar gelukkig, Poels is binnen. We zullen straks kijken hoe het met de schade van hem is. Want het zal die renner uit Blitterswijk toch enorm vandaag geleden hebben tijdens deze toch wel bijzonder zware tweede etappe van de Tour. Ja, en dan hopen we dat Wout Poels inderdaad weer gewoon kan opstappen morgen. We kijken even naar de uitslag van de etappe van vandaag. En wat dat betekent natuurlijk voor het klassement. Kom maar jongens met de stand. Alaphilippe is de winnaar, zoals we gezien hebben. Hirschi van de Zwitser van Sunweb. En Adam Yates als derde completeren dan het podium. Rijk van Avermaat die wint uiteindelijk een sprintje. Bauke Mollema opvallend. Lutsenko die is er ook weer de winnaar dus inderdaad van die Marco Pantani Memorial van afgelopen jaar. En we weten dat Tom Dumoulin als 22e binnenkwam en uiteindelijk geen tijd meer verloor. Gelukkig. En toen zei Renate Verhoofdstad, die zei, het is eigenlijk veel te vroeg voor Jumbo-Visma. Nou ja, ik weet niet of het te vroeg is. Het was meer opvallend. Hè. Je hebt vaak die discussie, dat hoor je ook van, er zijn geen echte bazen meer in het peloton. We hebben de afgelopen jaren Ineos natuurlijk gehad. Tuurlijk, Jumbo-Visma op papier natuurlijk alle kansen. Fantastische. Tony Martin natuurlijk wel op gisteren. Nou, het viel me gewoon heel erg op dat zij echt bepaalden van we gaan nu de koers neutraliseren. Vandaag zag je eigenlijk, zijn ze weer heel erg aanwezig. En ik vraag me af, is dat niet te vroeg? Moeten zij niet een klein beetje op de achterbank gaan zitten en het werk aan Ineos overlaten? Dat zo keek ik vandaag en gisteren naar de koers. Ja, maar ik heb daar het antwoord niet op. Dan moeten we naar meneer Wouters. Zeg maar Marco. Nee, maar ik vind het de eerste week gebeurt er zoveel. En als je in de tweede rij zit, ja, je moet altijd vechten voor daar te zitten. En als je op kop rijdt, ben je echt uit de gevarenzone, een bepaalde tempo. En ja, het kost wel energie. Maar bij ons, ja, we hebben 2 slachtoffers. Omdat we niet op de eerste rij zitten. Dus, en als je een toerwinnaar in de ploeg hebt, moet je nu echt vooraan zitten. En ja, moet je zorgen de laatste week dat je ook nog fris het werk kan doen of de dat koers. zegt Mark ook wel precies goed. En want zoveel, ze verspillen wel kracht. Maar eigenlijk zijn er maar 3 renners die dat doen. Hè. Dat is Wout van Aert, dat is Robert Geesink en dat is Tony Martin. En die rijden gewoon de hele dag op kop. Dus de bergrenners, Kuus en Bennett, die voor de laatste week zijn die mannen nog goed. Dan ben je Tony Martin en Wout van Aert, die ben je dan niet meer nodig. Geesink, die heeft gewoon...
kilometers rijdt die man op kop. Die voelt zich helemaal ook in zijn element, denk ik, Mark. Robert is gewoon, ja, dat heb ik nog nooit gezien van Geesink. En dat is, als je dat soort mannen in de ploeg hebt, ja, dan ben je er maar eentje nodig die vandaag de hele etappe voor je opknapt. Ja. Maar los nog van het werk wat ze verrichten, gaat het me meer ook van ze laten zien, wij zijn de ploeg die de lakens uitdelen. Ja, maar als je met Wout van Aert ziet, die wint Milaan-San Remo, die wint Strada, dan weet je ook, de hele ploeg in de breedte, die staat er. Dus dan moet je het ook niet gaan ontlopen, want dan krijg je ook bakken kritiek. En wat is dan de dynamiek in het peloton dat bepaalt van oké, nu luisteren we naar Wout van Aert. Wanneer is dat? Is dat na een aantal overwinningen? Luisteren niet, maar je dwingt respect af. Hè? Als je komt duwen en je ziet tegen Wout van Aert, dan ga je toch even aan de kant als renner. Dus, en zo, als je er zo een paar hebt, ja, dan zit je bij je ploeg helemaal vooraan. En schuiven we ook voor Bernal? Ja, Bernal ook, maar die heeft ook een heel ploeg rond zich. Maar die moeten nu toch al van op de tweede rij toekijken. Ja. In 2001 in Lummen ging ze toen ook opzij. Toen gingen ze niet echt opzij, nee. Ja, want dat was natuurlijk waar we naartoe gaan. Ja. Mark Wouters haalde ook een keer de gele trui. En het mooie was eigenlijk dat op het moment dat hij in de leiderstrui reed van de Ronde van Frankrijk, gingen we de dag daarna naar zijn woonplek, naar zijn geboorteplaats. En stond eigenlijk alles en iedereen op hem te wachten. En onze super sympathieke collega's van TV Limburg, die deelden dit met ons. Ja, de postbode in het geel, dat kan geen toeval zijn. Dat moet. We zijn immers Tiewinkelnaren. En Mark is van Tiewinkel van geboorte, dus we moeten dat doen. Spanning stijgt hier in Lummen. Honderden en honderden supporters blijven toestromen. Op dit moment trekt de tourcaravaan door Tiewinkel. Blijft natuurlijk nog de vraag of Mark Wouters zal kunnen stoppen om hier in deze bocht de familie te groeten waar ze allemaal zo naar uitkijken. Dat weten we zo dadelijk. Om even voor 2 wordt het lange wachten dan eindelijk beloond. Wouters kan even stoppen om vrouwlief te begroeten. Christa, met welk gevoel blijf je nu achter? We gaan nu naar Serij. En de Tour verdween even snel als hij gekomen was. Het geeft ook wel aan, die gele trui brengt ook wel een hoop druk met zich mee. Het is leuk, maar je bent ook de baas, ineens de leider. Iedereen kijkt naar je. Zeker, maar voor mij was het echt heel onverwachts. Ja, het was een vlakke rit geweest naar Antwerpen toe en het ging een massasprint worden. En dan heeft Erik Dekker toch een plan en we springen dan achter die 4 koplopers achterna en er komt er nog. En uiteindelijk waren we 17 renners weg. Dan heb je de hele dag een gemiddelde van 48 gereden, we hadden een rit van 240. En dan bol je over de meet in Antwerpen, ja, en dan heb je geen rust. Hè. Daar waren we als ploeg helemaal niet op voorbereid. En dan, je zit dan in België, Belgische ritwinnaar, Belgische gele trui. Je wordt overal naartoe gesleurd. En ik ben, denk ik, een half uur op mijn kamer geweest na de rit tot 10:30. En de rest word je overal naartoe gesleurd van één interview naar het ander. En dan kom je in je bed terecht. En dan doe je het licht niet uit, hoor. Dan ben je even, die film gaat dan terug en dan is het 12 uur door en 's morgens om 5 uur ben je terug wakker. En dan sta je in de badkamer en zie je eigen, dat komt hier niet goed, want je hebt geen rust. Nee, geel zonder trui, eigenlijk. Ja, dus, maar het is schitterend voor het allemaal mee te maken ook. En een dag erna door Lummen rijden, maar ja, dat had ik als jongen nooit niet durven dromen. Je droomt natuurlijk van een gele trui, maar ik was als beroepsrenner nog nooit door Lummen gereden. En dan dan is het in de Tour de France en dan bol je over de meet als eerste. En dan in één keer zeggen ze, je hebt de gele trui. En 5 minuten later, het is morgen door Lummen. Kun je niet bedenken. Eigenlijk. Nee, mooier wordt het inderdaad niet. En mooier wordt het eigenlijk ook niet op 5 september, want dan hebben we hier in Roermond de City Swim. We zijn blij dat de Tour doorgaat, we zijn blij dat de Amstel Gold Race doorgaat. En daarom is het ook mooi dat natuurlijk de City Swim gewoon weer op het programma staat hier in de stad van Sint-Christoffel. Is het bijzonder dat de City Swim dit jaar doorgaat? Ik vind het zelf van wel. Wat vind je zo leuk in open water zwemmen? Ik vind het zelf wel leuk om te zwemmen. En het is gewoon leuk, want het is een stuk groter dan gewoon een normaal zwembad.
Is het er voor jullie nog een belemmering dat het coronatijd is? Dat je daar zorgen om maakt? Nee, helemaal niet. En toen op een gegeven moment kwam het bericht van, we gaan het gewoon doen. Zwemmers, heel veel succes en geniet er ook van. Dan gaat hij. 3, 2, 1. Er zijn veel mensen die deden andere jaren voor het publiek mee. Die zeggen, ja, ik vond het toch wel leuk om aan de Roerkade, om daar door het publiek toegejuicht te worden en dan vervolgens lekker een pilsje te gaan drinken. We hebben altijd een sfeer-evenement neergezet. En wat we nu doen, is een natuurevenement neerzetten. We willen bewijzen dat we niet met z'n allen achterover hoeven te gaan hangen en dat het sporten door kan blijven gaan. Iedereen heeft allemaal van die warme pakken aan. Een beetje zwempakken of surfpakken. En jij niet? Nee. Heb je het niet koud dadelijk? Nee. Je bent gewoon een bikkel. Ja. Ja, en heel mooi dat dat weer kan hier in Roermond. We zitten bij Munsterplein, dus u kijkt naar Tour de Lembour. We hebben het over die daverend spannende etappe, die tweede. En we hebben een slotweekend, of tenminste een eerste weekend achter de rug. En we voelen alsof we al bijna 2 weken Tour hebben gehad. Een Tour ook natuurlijk waar de sociale dynamiek in het peloton telt. Waar de rivaliteit natuurlijk altijd een rol speelt. En waar we weten dat de geschiedenis altijd bij die rivaliteiten heel dominant is geweest. Zo hebben we bijvoorbeeld Armstrong en Ulrich gehad. Of in België Rick van Looy en Merckx, zeggen nu tegen Mark Wouters. In Italië hadden we bijvoorbeeld Coppi en Bartali. Speelt dat, Renate Verhoofdstad, ook een rol in de Tour van vandaag? Is daaraan bijvoorbeeld zo'n Froome thuis gelaten, voor uw gevoel? Nou ja, waarom die precies is thuisgegaan? Volgens mij was hij volgens de ploegleider ook niet helemaal in topvorm. Maar het zal zeker meegespeeld hebben. En het zijn voor mij als buitenstaander, als iemand die niet uit het wiel, de buik van het wielrennen zelf komt en niet alleen maar kijkt naar de tactieken en wat er precies van minuut tot minuut in de koers gebeurt, zijn het juist dat soort verhalen die het wielrennen zo interessant maken. De botsing van karakters. In een land als Italië, waar ik lang gewoond heb, daar snappen ze als geen ander dat wat de koers interessant maakt, is ook het opzoeken van dat soort verschillen. Daarom, Italië is een land wat heel erg zwart-wit is en waar ze dualismo heet het zelfs. Dus ze zoeken echt de verschillen op en ze zoeken naar 2 renners die ze tegen elkaar uit kunnen spelen, die tegenstrijdig zijn in de manier van koers, karakter, noem het allemaal op. En daar smullen ze van, het partij moeten kiezen. En vaak zijn dat natuurlijk renners die tegen elkaar het opnemen in de koers en die niet altijd bij elkaar in de ploeg zitten. En nu heb je de afgelopen jaren bij Ineos gezien dat je meerdere renners in 1 ploeg kunt hebben die op papier de Tour kunnen winnen. En dat zie je nu natuurlijk ook bij Jumbo-Visma. Ja, en dat is op zijn minst heel erg interessant om naar te kijken. Wat jij net al zei, Gert, Tom valt en je denkt meteen, wat gebeurt er? Gaan ze op hem wachten of niet? Trok wel door, dan duurt het toch even. Ja, dus dat zegt gelijk, weet je, het zegt wel wat over de hiërarchie uiteindelijk toch in zo'n ploeg. Ja, dus dat is zijn interessant. We kennen in Italië natuurlijk de legendarische, ook klassieke tegenstelling tussen Fausto Coppi en Bartali. Moser, dat ging Moser natuurlijk ook nog. Dat ging mis op het WK 1948 in Valkenburg. Ja. Toen waren ze verreweg de beste, reden iedereen eigenlijk naar huis, maar kon elkaar niet luchten of zien. En Brie Schotten ging ermee vandoor, bracht de prijs naar België. Nu, in de laatste decennia, is er een mooie tegenstelling geweest waarvan je zelf zegt van ja, dit is eigenlijk wat de sport zo mooi maakt. Op zo'nzelfde manier bijvoorbeeld. Nou ja, dat bedoel ik eigenlijk, want je vroeg van ja, Slaying the Badger, dat is echt een hele mooie film over juist dat dualisme. Ja, dat is een documentaire. Ik had hem nog nooit gezien, maar hij is onlangs uitgezonden. Volgens mij bij Fox was dat. Dus ik zag hem voorbij komen. Echt een fascinerende film voor iedere tourvolger die nu naar het duel tussen Roglic en Tom Dumoulin kijkt. Zou ik zeker zeggen, ga die documentaire kijken. Dat is een film over de concurrentiestrijd tussen Greg LeMond, de rookie uit Amerika, en Bernard Hinault.
Le Mans, de jonge, talentvolle renner uit Amerika, wordt naar Europa gehaald om als knecht van Hinault hem aan de 5e Tour-overwinning te helpen. Met als afspraak dat het jaar daarop Le Mans voor zijn eigen kansen mag gaan, voor zijn eerste Tour-overwinning. En dat Hinault dan voor hem de kooltjes uit het vuur haalt. Nou ja, je voelt natuurlijk al op je klompen aan dat daar niets van terecht komt. Hinault is natuurlijk een veel te grote renner. Die wil als enige het jaar erop alsnog ook als enige renner zijn 6e Tour-overwinning halen. Dus dat is fascinerend. Je ziet in zo'n film hoe moeilijk het is, denk ik, als ploegleider, om met 2 grote renners die de kwaliteiten hebben om kopman te zijn, om dat te adresseren. Ja, we kunnen eens even kijken. Laten we hopen dat het niet gebeurt, in ieder geval bij Jumbo-Visma, tussen Roglic en Dumoulin. Want de Badger, de Das, dat is natuurlijk Bernard Hinault. Slaying the Badger, daar gaan we hem slachten. Dat was Le Mans. Dit gebeurde in het jaar dat Le Mans eigenlijk zou mogen winnen, maar Hinault eigenlijk niet wilde wijken. Bernard was not in the best shape because of the crashing Saint-Étienne. And you can see there the terrible black eyes of Bernard Hinault. He got dropped. Le Mans, who will come into the picture now. And Greg went with Steven Roach, who had attacked. Up front, the argument goes on. Le Mans rebels against the team's instructions. He angrily attempts to persuade his coach that he should be given the chance to win the Tour. I suggested that Greg would attack Stefan Roach and drop him and gain time on Roach, maybe even win the stage. They wanted Hinault to win. They told me he was 45 seconds behind. In reality, he was 4 or 5 minutes behind. He makes the point that he was told that Hinault was only seconds behind him, whereas he was minutes behind him. It's not a key question. Ja, zo gaat het in het wielrennen, maar daarom houden we er ook zo van. En u ook. En u kunt dan mee quizzelen. Maakt u kans op een hele mooie fiets. En ook natuurlijk op dit shirtje. Ik laat het dadelijk nog even zien. Maar ik ga eerst vertellen wie de prijsvraag van gisteren had gewonnen. Want dat komt hier in beeld. Ik weet dat de winnaar kwam uit Kerkrade. Oh, dit is de nieuwe opgave. Hier komt die. Wat was de eerste functie van dit gebouw? Het gaat natuurlijk om het Glaspaleis in Heerlen. Het was een warenhuis, een winkel, Schunk. En Jens Bongarts, inderdaad, uit Kerkrade, die heeft gewonnen. We gaan nog even praten over het wielrennen van vandaag. Wat moet er morgen gebeuren? We hebben een beetje vlakke rit met wat heuvels. Gert Jacobs, even uitpuffen, even uitrusten. Nou ja, de koning die heeft een gele trui en die hebben ook... een van de rapste sprinters van dit moment in hun team zitten, Bennett. Dus ja, die gasten gaan de koers wel controleren. En dan houdt Alaphilippe de gele trui. En kan Sam Bennett de rit ook nog mooi naar zich toesteken. En gaat Tom Dumoulin nog een keer durven om naar zijn remschijven te kijken, denk je? Ik denk het niet achterom kijken. Niet meer doen, gewoon niet meer doen. Nee, we hebben nog gesproken. Dit was in ieder geval de reactie van Tom Dumoulin na zijn val en de etappe en de finish van vandaag. Nee, ja, stom. Ik weet eigenlijk niet precies wat er gebeurde. Volgens mij keek ik even links en toen kwam net Kwiatkowski. Die reed eigenlijk mijn stuur uit mijn handen. Ik weet niet of ik een beetje naar rechts uitweek door... ik weet niet precies wat er gebeurde, maar gelukkig heb ik niet echt pijn gedaan. Een beetje op mijn knie gestoten, maar ik denk dat het wel oké is. Schrok je erg? Nee, ja, je zit zo in die finale met adrenaline en dan gebeurt het voordat je er erg in hebt en voordat je het weet zit je weer terug. En ja, laten we het vooral niet opblazen. Oké, nou ja, achter dat mondkapje denk ik ging een cynisch lachje schuil. Dus dat zien we graag. Dat was Dumoulin. Van Poels kan ik je vertellen dat hij nu 26 minuten los staat in het algemeen klassement. Dus zou hij nog een keer kans willen maken op een etappe-overwinning. De ruimte die zal hij zeker krijgen. Hopelijk gaat hij morgen weer van start. Maurice Jesse in ieder geval, die hebben we net zo gezien bij de finish. Bij een tour, bij een weekend, een openingsweekend dat anders is dan anders, Maurice.
Ja, zeker. Hè. Het is natuurlijk, die eerste weekend wist je dat het eigenlijk wel een paar behoorlijke etappes. Maar wie had dat gedacht, hè, dat Dumoulin zoals ook Poels een keertje tegen de grond zouden gaan. Morgen gaan we hier het mooie Nice verlaten. Dan gaan we naar Sisteron. We vertrekken bij het voetbalstadion van Nice. Het is op papier eigenlijk een vlakke rit, maar helemaal vlak is het hier natuurlijk niet. Maar aan de andere kant, het is misschien wel een sprintersetappe. Wij gaan Nice verlaten. Ik kan in ieder geval zeggen, de 4 dagen dat wij en ook de renners hier waren, want donderdagavond was de ploegpresentatie, hebben wij zeker hier van deze toerstart, het Grand Départ in Nice, genoten. Fibre de verre, je ne sais vibrer qu'en paratonnerre, je suis condamné à l'éclair, la foudre éphémère, car si l'on m'aime, l'on doit me consumer. Mais demain, oui demain, j'en fais le serment. J'ouvrirai les yeux, mes 2 yeux tout en grand, sur un bel homme, un bel amant, qui laissera ma vie sauve tout en m'aimant. Ja, zo gaat dat daar in Nice. We kijken naar de etappe van morgen van Nice, dus naar Sisteron. En dan weten we dat we gaan over de Route Napoleon. Zet hem maar voor, jongens, daar kunnen we meteen meekijken. Kunnen we ook nog zien of er eventueel nog heuveltjes in zitten. Want die zitten in het begin 198 kilometer. Nou ja, dat kan ik het u alleen maar vertellen. Hier is die derde etappe inderdaad, naar Sisteron. Dus het gaat een beetje omhoog in het begin. Zoals gezegd, de heuveltjes. Maar het lijkt toch vooral een etappe voor de sprinters. Of niet, Mark Wouters? Jawel, we gaan ervan uit dat het een massasprint wordt. Hè. Dus er zijn nog veel sprintersploegen die op een honger zitten. Dus dit is een rit die je moet als sprinter overleven. Zeker als je op toerniveau wil meegaan. Dus er zijn 4 derde categorie klimmen, maar er zijn er nog misschien 20 andere waar niks over verteld wordt, maar die ook lastig zijn. Maar een sprinter moet er in de Tour over geraken en dan maak je kans. Verwacht je dat de sprinters nog een beetje gehavend zijn voor de eerste etappe? Want eigenlijk 3, 4, 5 topsprinters hadden het daar super moeilijk. Ja, maar er gaan toch een aantal lossen en een x-aantal overleven dat en die gaan sprinten voor de overwinning. Ja. Wie tip je? Ik hoop Caleb. Caleb Ewan, ja. Ja, het zou mooi zijn inderdaad. Toch sympathieke gast. Gert Jacobs, is het dan morgen toch ook vooral een beetje sparen voor Orsier Melet? Waar we de dag daarna naartoe gaan. Dat we echt een hele forse grote bergetappe krijgen. Ja, wat een tour hè. In de eerste week met een paar etappes onderweg. En overmorgen dan is de finish al bergop. Ja, de klassementsmannen die zullen zich wel erg rustig houden. Maar de sprintersploegen, in een van de weinige kansen moet morgen wel doen. En mijn favoriet is Kees Bol. Kees Bol. Maar ze hadden toch wel kansje gemist eigenlijk gisteren. Hè? Ja, daarom. Vroeg. Ja, maar hij heeft er wel heeft geleerd, denk je. Ja, en heeft eraan geproefd. En hij zat er dichtbij. Ja, we gunnen natuurlijk ook heel erg de ploeg. Ja, dus dat zou mooi zijn. Renate Verhooystad, we krijgen natuurlijk ook nog de Giro. Hè? Daar hopen we op. Met Kruiswijk straks. Gaat door, denk je. Hoe is dat sentiment in Italië? Is daar dezelfde urgentie als in Frankrijk om koste wat kost die wielerwedstrijd door te laten gaan? Nou ja, wat je wel merkt is dat, kijk, sport is de belangrijkste bijzaak van het leven. In Italië is het natuurlijk hard getroffen door corona. En sport is dan natuurlijk ook een manier om de teugels te laten vieren, om vertieren, om vermaakt te worden. Dus in die zin is het verlangen groot. Maar het is wel raar, want de Giro, nou ja, zoals de Tour natuurlijk normaal gesproken ook voor het gevoel van de zomerstraat en met je zwembroek op het strand liggen, staat de Giro heel erg voor de start van de lente. Mm-hmm. En dat is best gek dat nu aan het einde van het jaar. Dus ik ben ook heel erg nieuwsgierig in hoeverre het weer die koers heel erg gaat tekenen. Ik bedoel, we hebben in mei is natuurlijk ook een moment dat er bovenop de Stelvio ook nog wel eens een pak sneeuw kan liggen. En er etappes moeten worden ingegooid. En dat geeft die ronde denk ik wel een heel ander dramatisch aangezicht. Want de parcoursbouwers in Italië, die draaien hun hand ook niet om voor wat drama en spektakel. Dus ik ben heel erg benieuwd wat het weer in de herfst
met de Giro ga doen. Ja, het wordt in ieder geval een spektakel. Giro Rossa krijgen we ook nog. Ik wil jullie hartstikke bedanken, want we hadden natuurlijk toch een gecompliceerde start. Laten we het zo eufemistisch in ieder geval noemen. Renate Verhoostadt, hartstikke bedankt. Mark Wouters en Gert Jacobs. Morgen gaan we dan uiteindelijk naar etappe nummer 3. Waarin we bijkomen, even gaan slapen en dan weer opladen inderdaad voor die derde etappe waar zoveel gebeurt en waarvan we hopen dat in ieder geval Wout Poels en Tom Dumoulin een beetje bijgekomen zijn van hun valpartijen van de afgelopen dagen. Ik bedank de mensen van de ploeg van vandaag, want het was alle zeilen bijzetten. Mooi dat het gelukt is. U bedank ik voor het kijken. We zijn er morgen weer. À demain. Merci, bonne nuit et à demain.